she's a crier, and she's a liar. She's a dumb little girl who pushes to get higher. She's a teaser, and she's a squeezer. You gotta get away from her, cause she's a cheater. Als jullie zover zijn, vraag ik u beiden op te komen staan en voor uw getuigen te beantwoorden op de volgende vraag. Opstaan! Oké, dan staan we op. Etsina Seibelaar, verklaart gij tot u te nemen? Ik laat me een beetje nemen door zijn bronkwal. Mevrouw, nog 1 keer en u gaat ongehuwd de straat op. Ja, wacht nou toch eens met je gezever tot het vonnis voltrokken is. Het huwelijk bedoel ik, trut. Verklaren jullie elkaar te nemen tot man en vrouw, vrouw en vrouw? En verklaren jullie elkaar te nemen tot de dood en scheid? Wat is daarop uw antwoord? Ja. Ja, ik ook. Even wat tekenen. Nou kijk, hier ligt de knol. I don't need your honesty. It's already in your eyes, and I'm sure my eyes, they speak for me. And no one knows me like you do. And since you're the only one that matters, tell me, who do I run to? Look down, get me wrong, I know there is no tomorrow. All I ask is, if this is my last night with you, hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory that I can use, and take me by the hand while we do what lovers do. It matters how this ends, 'cause what if I never love again? Let this be